In deze video ga ik je laten zien hoe je gebruikers kunt toevoegen en beheren in het CMS. Ik ga je uitleggen hoe je gebruikers toevoegt en hoe je rechten kunt toekennen aan deze gebruiker. Niet iedereen kan gebruikers toevoegen in het CMS. Alleen mensen met de rol beheerder hebben de mogelijkheid om gebruikers toe te voegen en te beheren. Voor het toevoegen van gebruikers ga je naar de module gebruikers. Die vind je in het menu aan de linkerkant als derde optie. En als je daarop klikt, krijg je een overzicht te zien van alle gebruikers die toegang hebben tot het CMS van deze website. Om een nieuwe gebruiker toe te voegen, klik je op de knop gebruiker toevoegen. Bij naam vul je de naam van de gebruiker in. Ik ga in dit geval een account voor mezelf aanmaken. En het e-mailadres. Vervolgens kun je een rol toekennen aan deze gebruiker. Standaard heb je hier twee opties, namelijk gebruiker en beheerder. Een gebruiker kan in principe alles op deze website. Pagina's aanmaken, bewerken en verwijderen. Het verschil tussen een gebruiker en beheerder is dat een beheerder ook nog gebruikers kan aanmaken. Je hebt nog de mogelijkheid om extra rollen aan te maken. En dat ga ik je zo meteen laten zien. In dit geval ga ik eerst deze gebruiker aanmaken met de rol gebruiker. Klik op gebruiker toevoegen. Je ziet nu de melding, de inloggegevens zijn per e-mail verstuurd naar, in dit geval, mijn e-mailadres. Ik ga je nu even laten zien hoe die mail eruit ziet. Dit is de e-mail die nu net naar de gebruiker is toegestuurd. Als de gebruiker nog nooit eerder met iWink CMS heeft gewerkt, kan diegene via nee, maak account aan, een nieuw account aanmaken. Heeft de gebruiker al wel eerder met iWink CMS gewerkt, dan kan ik kiezen voor ja, login. En dan wordt diegene direct ingelogd in het CMS. We hebben nu deze gebruiker aangemaakt en uitgenodigd voor het CMS. Je kunt er nu nog voor kiezen om deze gebruiker een speciale rol te geven. Daarvoor gaan we in het menu aan de linkerkant naar instellingen en naar het kopje rechten. Je ziet hier al 5 rollen staan. Het zijn 5 rollen die standaard in de rechtenmodule zitten en die je niet kunt beheren. En hier gaan we nu een nieuwe rol aan toevoegen. Om een nieuwe rol toe te voegen, klik je op rol toevoegen. In dit geval wil ik dat de gebruiker die ik net heb aangemaakt toegang krijgt tot het hoofdstuk jaarrekening en dat diegene daar nieuwe pagina's kan toevoegen. De andere hoofdstukken, daar heeft die gebruiker niks mee nodig, dus daar hoeft hij ook niet bij te kunnen. Ik geef daarom deze rol de naam jaarrekening. Nou, als je nu onder pagina's kijkt, dan zie je dat al deze vinkjes uitstaan. En zoals je in deze legenda kunt zien, betekent dat de gebruiker nu geen toegang heeft tot deze pagina's. Nou, ik wil dat de gebruiker wel bij het hoofdmenu kan en dan specifiek bij het hoofdstuk jaarrekening. Ik wil graag dat deze gebruiker de eindredactierol krijgt op de pagina jaarrekening. Met eindredactie mag je namelijk pagina's aanmaken, bewerken, publiceren en verwijderen. Als je de rol redactie hebt, mag je alleen nieuwe pagina's aanmaken en in concept opslaan. Je mag dan dus niet pagina's publiceren of verwijderen. Nou, ik geef deze gebruiker de rol eindredactie. Ik ga nog even controleren of er modules zijn waar deze gebruiker bij moet kunnen. Nou, zo te zien niet. En ik klik op rol toevoegen. Nou, de rol is opgeslagen en die ga ik nu toekennen aan de gebruiker. En daarvoor ga ik weer terug naar de module gebruikers. En ik heb hier de gebruiker die ik net heb aangemaakt. Ik klik op de blauwe knop bewerken. Nou, ik haal de rol gebruiker weg, want zoals ik eerder heb aangegeven kun je met deze rol alle pagina's beheren. En dat is niet wat ik wil. En ik voeg de rol jaarrekening toe. Nou, ik zal nu even inloggen als deze gebruiker, zodat ik je ook kan laten zien hoe het er in het CMS uitziet. Nou, ik ben nu ingelogd met het account dat ik net heb aangemaakt. En je ziet hier dat de pagina's reporting, management samenvatting, dat die grijs zijn. Ik kan daar wel op klikken, maar ik kan de pagina's niet bewerken. Ik kan wel naar hoofdmenu en ik kan hier naar jaarrekening. En deze pagina mag ik wel bewerken. En ik kan hier ook gewoon onderliggende pagina's aanmaken. Dus zo kan ik met deze rol het hoofdstuk jaarrekening beheren. Nou, ik heb je in deze video laten zien hoe je gebruikers toevoegt en hoe je rechten kunt toekennen aan een gebruiker.
Mocht je na het zien van deze video nog vragen hebben hierover, neem dan contact op met onze supportafdeling.